Cada vez monumento não tem um valor mais importante da comunidade. A fundação que está manejando os monumentos não está fazendo um esforço para não somente manter o edifício, mas também para fazer nossa comunidade mais consciente de um valor, da importância e da história. Tem quadro aqui a Fundação de Monumento atendeu uma reunião de trabalho com o Ministro de Cultura para explicar a agenda anual de eventos de informação de nos monumentos. A deliberar com o mandatário Kiko mais por agregar e com o governo por aportar mais para esse evento mais grande ainda para lograr a meta final para a comunidade estar mais cerca de nossos monumentos. Awareness is voor ons heel erg belangrijk. Op het moment dat mensen de waarde van monumenten zien, in de zin van emotionele waarde, maar ook financiële waarde, toeristische waarde, dan komt er meer interesse en zullen dus ook beter voor onze monumenten gaan zorgen als land, als samenleving. Vandaar dat we veel tijd en aandacht besteden aan activiteiten die gaan over awareness. En wat we vanochtend hebben gedaan is, we hebben een jaarkalender gepresenteerd waarin we aan de minister aangeven wat we elke maand ongeveer doen aan activiteiten. En dat varieert. Het zijn activiteiten soms heel erg klein. Op 18 maart hebben we bijvoorbeeld op de tram uitleg gegeven over monumenten. Mensen horen iets meer van waar ze normaal gesproken langs rijden. Rijden op Main Street. Normaal kijk je naar de winkels, nu vragen we ze om naar boven te kijken en dan zie je ineens alle oude façades en de geschiedenis van Aruba. Maar ook voor veel grotere activiteiten. September is voor ons Monumentenmaand. Vorig jaar was het Paseo Monumentaal georganiseerd door Monumentenbureau. En al een paar jaar organiseren we ook een fotocontest. Dat wordt dit jaar een art contest, dus die is nog interessanter voor mensen om mee te doen. Je kan niet alleen foto's insturen van monumenten, maar ook alle andere kunstvormen die als monumenten maar het thema zijn. Na Aruba tem 4 organizações que atendem com restauração, proteção, manutenção e promoção de nossos monumentos. Nanta Monumentenraad, Monumentenbureau, Stichting Monumentenfonds Aruba e Stichting Monumentenzorg.